Asisten pelatih Timnas Deni Lansat bercerita ketika dirinya mendapatkan tawaran untuk membantu Kluivert di Timnas Indonesia. Lansat mengaku tak pikir panjang langsung setuju. Kepada media Belanda Voetbal Primer, Deni Lansat bilang penawaran dari Kluivert istimewa dan dirinya tak perlu berpikir lama untuk menyetujuinya. Lansat bilang dirinya dan Kluivert pernah bersama di masa lalu saat menjadi pemain muda. Lansat juga bilang memiliki akar keluarga dari Indonesia. Ik hoef deze keer niet lang na te denken. En ja, heel speciaal. Ook omdat Patrick en ik een verleden hebben. Vroeger jeugdspeler, teamgenoten waren. En ja, er altijd wel in de planning was om samen te werken. En ik was vrij en ja, wel een speciale job natuurlijk ook. Voor Indonesië te werken. Ook waar mijn familie de roots ook ligt. Dus ja, heel speciaal. Dan is het eigenlijk een 1-2'tje zou je zeggen? Eigenlijk wel. Dus wat dat betreft hoefde ik, wat ik al zei, niet lang erover na te denken.